Nou, goeie. Goeie. Wat ben je aan het doen? En hier eindelijk worden even op. Het is ook mooi waar om in boet door te wijzen. Mag je wel even bij hem zien, even aan de andere kant? Ja? Het is druk dwaande. Jazeker. Mooi waar, en eind ben ik mooi vier hinnen, dat zijn de koren met de marine, dat ze ben haast van de leg dat. Dus de dochter hing het er altijd wat in. Maar dan soms zit ze vast bij de boord en dan moet ik... Ja? Ja, dus ik zie de vers. Ik zei, hij moet even helpen, want anders kom ik er net bij. Wie is dat alleen nog aan het doen? Ja, ik zie deze er al in hangen. Ik denk met deze nog even. Nou, ik ga zo daar zitten. Oh. Ik ga een stuk over, ja, nou wel 100 eind. Dus dan in mei, dan haal ik eerst al er altijd uit. Want er zit er nog een einde kroost in de sleet en geen rijdt. Dus dan hadden de lietse piekjes geen beschutting. Dus dan eerst al om lekker op te eten of een cake van te bakken. En dan op een gegeven moment dat het mooi waar is en de einde kroost leidt in de sleet en het rijdt begint mooi, dan leek zal je breiden. Ja, joh. En dan, nou ja, als er sommige piekjes die het wat moeilijk hadden, die doe ik altijd in mijn opvangbakken. En die breng ik zelf grut. En dan als ze grut genoeg binnen, dan leek ze weer in de sleet. Ja? Maar dat ben gewoon die eind. Ja, En hij die helpt wat. nou ja, ik vers zit, ja. En als ik het er de weekend net ben, dan helpt hij ze nou dan de eind eruit. Ja. Dus Maar hoe komt het erbij dan? ja, Beppe die het altijd al. En zo ga ik het altijd wat mij kregen, ja. We beginnen altijd al wat einde koren in de sleet, maar ja, op een gegeven moment haast een hele protein en... Ja, je hebt zo kwijt het erger. Ja? Hij heeft er niks meer hoe te zitten? Nee, op een gegeven moment, ja, als juster gaan we nog 24 eindekoren ophellen. Oh. Die krijgen je wat plakje in het veld en in de biem omhoog en dan... Zo. Ja, ze staan aan de wand, wordt al die keel meer. Ja, dan heb je geen plak meer om te lezen. En dan moet je graag je zitten, je hebt een beschutje, steenmatters, je foxen. Mooi vanuit de hoes bij Sjen dat er al in op zit. Dat is maar altijd het mooiste als het lekker was. Dus juist al, oh, er zit al hier op. Nou. Ja. En dan juist een peken huis van en dan klemt het erin. En ja, dat vind ik altijd mooi. Ja. Ja. We hebben van die lietse dingetjes waar ik denk, ach, ja, Ja. dat vind ik altijd schitterend. Oh, maar en welke stuk bij Heid op de drill? Ja, we zitten hier en nu met me hebben we bedrijf. Oh ja? En dan in de toekomst is het wel de bedoeling dat ik het doorneem. Ja? Dus, Er is nog wel nog 10. ja, zeker, ja. Ja. Ik, ondanks alle regeltjes en dat soort. Ja, je moet wat positief blowen en dan, nou ja, je kan over de kop hingen litten, maar dan zet ik echt niks op. Dus trok in en zie wat de mogelijkheden binnen en dan, ja, de komst met nutten die je hebt. Hoe gaat het een keer werken met de dochter? Ja, dat gaat wel goed. Ja? Ja, heel best. Je zitten wel op één lijn? Ja, wij zitten wel op één lijn, Ja? dat valt maar, ja. Ja, soms wel eens denkjes, maar ja, dat was toch altijd. Maar verder zitten we wel op aardig op één lijn. Ja, Ja. ja, ja, daar had ze het al hier, ja, binnendoor had ze nog wat in moesten zitten. Oh ja? Die had ze voor hier ongeschaft, of twee lijn. Ja, ze had al die hobby's, ja, een kabel, een knieën, wat had ze net. Dat vind ik mooi. Ja. Gewoon wat gezelschap om hoes heen en Ja. nou, weer wat nice, wat we net hadden, denk ik, oh, moes dat had nog net erin. Dus dat, Je pakt me wel even een lightje. Maken we het even luidjes, zei ze. Nou, goeie. Goeiedag. Je kwam even op controle roentje, zei de... Ik zorg even dat alles goed rent, ja. Ja. Nou, en dat was het een beetje goed? Hè? Dat was het dan wel een beetje goed hier? Nou, dat let ik me nou net over uit. hè. Ik wil geen ruzie hebben. Nee. Mooie hobby's hier, hè? Ja, ja, mooie hobby's, is dat wel. Ja. Die paken dat vroeger ik al? Nou, dat zeg ik net, nee. Dus het was echt zo toen ze ophellen had. En toen had ik ze elke dag moesten ze een grintepapje hebben en nou best wel ja, alles door de blender sla en, Ja. en oh ja, groene grinten, van alles. En zo had ik ze gebracht. Ze nou hadden ze een eerste eind. Nee joh. Ja, Komt dat eruit? Ja. Die kleur? ja.
Zo komen ze eruit. Ja, Ja, hè? Dit wil je hem hiken. tja. Dus deze is van Joert. Tot nu is 4 en dan gaat het melken. Dat die het heel vol mogelijk erin zetten. En dan wordt er nog pepiaal in en we pakken beppen, maar ik zal er nog in hangen. Dus, Pakenbeppen weer niet. ja, pakenbeppen ben je daar. Dus nou, daar mag ik ook nog in op hem hangen. Ja, die pakenbeppen wat op leeftijd. Dus dan is dat mooi dat ik bij Eindhoven zit. Dan kun je daar de hele dag wat naar zien. Een koffietijd, nou dan bellen ze altijd. Hey joh. Dat de eerste eind op een koers zit en dan... nou, ik denk dat de eerste aaier ook in zit. Dus dan mag ik altijd even komen en dan zie ik even dat de eerste aaier al in zit. Ja, Dus ja, is dat daar waarom. Dus nu weer voorbij. Ja, dus nu weer voorbij. Ja. Ja.